Deze lage huis is clubhuis. Ze hebben geen pro shop of niks, gewoon aan de balie betalen. Nou, hier ga je eerst 3 keer op en neer. Maar het leuke is dat de greens verschillend aanspelen. Er liggen 5 greens en er zijn maar 3 banen. Dus de tweede 9 speel je op andere greens aan. In plaats van alleen een andere afslag. Dan ga je hier over naar het verlaten halfway house. En hier ook weer hetzelfde. Daarvoor zie je een aantal teeboxen. Met daar linksboven zelfs nog eentje. En die spelen dan de green aan die hier achter ligt. Die. En weer vanuit de andere hoek speelt recht deze aan. Dus met een beetje pech doe je elkaar kruisen. Nou, hier 5 is de paar 5. Lange die kant op. En je zit meteen bij het. Bij zee. De baan ligt er heel erg mooi bij. De greens zijn heel erg goed, ondanks dat ze er verkleurd uitzien. Maar ze zijn heel goed. Snel. Alles staat overal aangegeven, want je moet de gekste routes volgen. Maar voor 12 pond, hè, wat is het, 14 euro, iets in die richting, 18 holes. Ik zeg altijd doen.